Vandaag tonen we hoe je een hibiscus best aanplant en onderhoudt. De hibiscus zie je overal ter wereld. Of het nu de tropen of subtropen of gematigde klimaten betreft. De meeste variëteiten bloeien in de maanden juni tot ver in oktober. De bloei kan dus lange tijd worden bewonderd. Met de nieuwe reeks Belli Colori brengt Best Select een prachtig kleurengamma van zeer kwalitatieve hibiscussen op de markt. Een van deze Belli Colori-reeks is de hibiscus Azuri. Dit is de eerste blauw bloeiende hibiscus zonder zaadvorming. Dit betekent dus dat de plant niet ongewenst verder in je tuin uitzaait en verder woekert. Juist doordat deze plant geen zaden vormt, blijft de bloei en doorgroei van de bloemen lang aanhouden, tot eind september. Best Select is een coöperatieve vereniging van een 20-tal Vlaamse sierboomkwekerijbedrijven. De missie van Best Select is om kwaliteitsvolle nieuwigheden binnen het assortiment van de Vlaamse sierboomkwekerij te ontwikkelen en deze gezamenlijk op de markt te brengen. De focus ligt vooral op de resistente, duurzame cultivars met een attractieve uitstraling. Dus sterke sierplanten die de consument aanspreken. Het aanplanten moet het plantgat ongeveer 2 keer zo groot zijn als de wortelplaat. Maak een mengsel van 1 deel uitgegraven grond met 2 delen universele bodemverbeteraar. Hibiscus groeit op vrijwel alle gronden die luchtig, goed waterdoorlatend zijn en flink wat humus bevatten. Bedek de bodem van het plantgat met een flinke laag van dit mengsel. Zet de plant in het plantgat en vul voor het grootste deel aan met grond. Zorg ervoor dat de plantkluit nog een klein stukje boven komt. Hibiscus wordt tot ongeveer 2-3 meter hoog. Het blad ziet er fris groen en glanzend uit. De struik groeit van nature in een mooie vorm. Snoeien is echt overbodig, tenzij de struik naar je smaak fors of breed wordt. Moet er toch worden gesnoeid, dan kan dat het beste aan het einde van het voorjaar gebeuren. Je kan een hibiscus ook in een pot of als heg gebruiken. Maak met de resterende aarde een walletje omheen de plantkluit en geef water met mate. Hibiscus verdraagt beter droge dan te natte grond. Door het walletje blijft het water waar het moet en loopt het niet weg. Laat het water insijpelen en verdeel dan de grond van het walletje over het plantgat. Meer informatie en verkooppunten op www.bestselect.be.